Amen. Dan wil ik alvast even iedereen vragen of ze hun Bijbels bij zich hebben en die even in de lucht kunnen steken. Amen. Amen. Ik zie ook dat er veel kilometers zijn op sommige Bijbels. Dat geeft me een heel goed gevoel. En dat laat me ook weten dat als ik met een vraag vastzit, dat ik bij jullie langs kan komen voor een antwoord op iets. Amen. Dan hebben we de schriftlezing voor de boodschap van vandaag. En dat wordt gehaald uit Openbaring hoofdstuk 14, vers 9 en 10. The scripture reading is taken from Revelations chapter 14, verse 9 and 10. Als jullie die hebben, mag ik een luide amen horen. Ik gebruik, zoals jullie dat weten, King James Version. Dus dan lees ik het in Engels, maar lees het zelf uit jullie eigen Bijbels, samen met mij. Revelations 14, Openbaring 14, vers 9 en 10. Vers 9 en 10. En het luidt als volgt. And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead, or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Amen. Mogen de Heer zijn zegen neerleggen op de schriftlezing. En dan zou ik het woord verder willen geven aan broeder Christina. Hij zal de boodschap brengen in het Engels. Daarom dat ik naast hem sta om te vertalen in het Nederlands. Nogmaals, jullie geduld. Maar ik heb geloof dat de Heilige Geest zal begeleiden om mijn broeder te ondersteunen tijdens het spreken. Hello. Yes. Okay. Happy Sabbath. Zegene Sabbat. I was trying to say Happy Sabbath in Papiamento. You can, so they can learn what some Papiamento. No, yes, but sometimes, you have to translate it in your mind and then... It's okay. Okay, no. Happy Sabbath, everyone. Zegene Sabbat iedereen. Yes, I'm happy to be here also today to share with you what God has given to me. Ik ben blij om weer nogmaals hier te mogen zijn, om te mogen delen wat mij heeft gegeven. Yes, there is so much that I cannot finish everything. Het is veel. Caiu, pô. Eu vou num outro mic. Yes. Okay. Yes. Amen. It's my favorite color, by the way. Yes. But we will depend upon the Holy Ghost to guide us in the study for today. Maar ik laat het over aan de Heilige Geest om ons zo goed mogelijk te leiden in deze studie voor vandaag. Amen. Okay, so we just read Revelation chapter 14. Dus we hebben net Openbaring 14 gelezen. Verse 9. En daarvan vers 9. I will read it again. Ik zal het opnieuw lezen. And it says, And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand. Okay? So, when we read this verse, Dus als we dit vers lezen, we see that there is coming a time zien we dat er een tijd zal komen that we have to make a decision.
dat wij een beslissing moeten maken. But the decision cannot happen by that time. Maar die beslissing kan in die tijd nog niet gebeuren. The decision must be now. Het moet nu gebeuren. Let's go to Luke chapter 1 Laten we naar Lucas hoofdstuk 1 gaan and verse 17. en vers 17 voor ons pakken. Yes. In the meanwhile, I will wait upon the PowerPoint to go on the screen. Dan wacht ik ondertussen tot de PowerPoint zichtbaar zal zijn op de scherm. Yes, and also the pointer so I can change it. En ook de klikker, zodat we kunnen wisselen van slides. Okay. Are we there? Luke 1:17? Zijn we daar? Lucas 1, 17. Yes. Okay. It says, He will also go before him in the spirit and power of Elijah to turn the hearts of the fathers to the children and the disobedience to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Okay. So what was John the Baptist's work? What must he do? Dus wat hield het werk van Johannes de Doper in? Wat moest hij doen? Prepare the way. Het weg In this voorbereiden. Yes, in this sense, for the first coming of Jesus. Dus in dit geval voor de eerste komst van Jezus Christus. But now we have to prepare a way for what? Maar nu moeten we een weg voorbereiden voor wat? For the second coming of Jesus. Juist, voor de wederkomst van Jezus Yes. Christus. Okay, but when he comes, let's go to Hebrews chapter 9. Maar laten we naar Hebreeën 9 gaan. Yes. En Because wanneer hij komt, yes, because the first time when he came, want de eerste keer toen hij he came to die for our sins, right? kwam hij om te sterven voor onze zondes, nietwaar? But this time, will he come to die again for our sins? Maar komt hij dit keer om nogmaals te sterven voor onze zondes? Yes, verse 27, let's go there. It says, And as it is appointed for man to die once, but after the judgment, so Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time, apart from sin, for salvation. Okay, so this second time, we must be prepared to meet him when he comes. Dus voor deze tweede keer moeten we ons voorbereiden voor wanneer hij komt. Yes, so this time is going to be different, right? Dus het zal deze keer heel verschillend zijn. Because when he come again, Want wanneer hij weer komt, the Bible says his reward will be with him. zegt hij dat de beloning met hem zal komen. Yes. To give everyone according to their works or deeds. Om iedereen te geven of te belonen naar hun daden. Yes. This Revelation 22 verse 12, it says, Dus Openbaring 22 vers 12. yes, and behold, I coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. So can we do a work by then, when Jesus comes? Dus kunnen we een werk doen wanneer hij komt? Or we must do it now? Of moeten we het nu doen? Now, right? Yeah. So we cannot prepare by then, but we must, right now we have to prepare from this day. Dus Not in the end. we kunnen niet pas aan het eind gaan voorbereiden, maar we moeten alvast vanaf nu, vanaf dit moment gaan voorbereiden. So we must be preparing to be prepared when he comes. Dus we moeten voorbereiding op de voorbereiding voor wanneer hij komt. Okay, why? Because when we go to Revelation 6, Nou, waarom? Nou, als wij naar Openbaring 6 gaan, and let's go to verse 14. laten we dan van hoofdstuk 6 naar vers 14 gaan. It says, Then the sky receded as a scroll when it rolled up, and every mountain and island was moved out of its place. And the king of the earth, the great man, the rich man, the commanders, the mighty man, every slave and every free man,
hid themselves in the caves and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb. For the great day of his wrath has come, and who is able to stand? Amen. Dat is Openbaring 6, vers 14 tot en met 17. Okay, so the question is, Dus de vraag is, who is able to stand? wie is in staat om te staan? Okay, so this question must be personal, Dit vraag moet persoonlijk zijn. because we must ask ourselves today, Want we moeten onszelf vandaag vragen, if I die today, als ik vandaag zou sterven, can I stand before the Lord when he comes? zou ik kunnen staan voor de Heer wanneer Hij komt? Or so I say to the mountains and the rocks to fall upon me? Of zou ik zeggen om de bergen en de rotsen op mij te vallen? Okay, so there's just an introduction, Dus dit is gewoon een korte introductie so we can prepare for what we're going to study today. als voorbereiding voor wat we vandaag gaan studeren. Okay, everybody know that God is good, God is love, right? Iedereen weet dat God goed is en dat Hij liefde is, nietwaar? Okay, so when God has created man, Dus toen God de mens schiep, in what type of image and likeness did he create us? in welk beeld of gelijkenis schiep Hij ons? Yes. Okay, in this image. In zijn beeld. If I use a pointer, yeah. Heeft iemand Yeah, met de de kam je slide. klikken? Yes. Okay. Thank you. Dank u wel. Yes, let me just check. Okay, yes, we see it now? Okay, on the screen. Zien we het? Yes, so Genesis 1, 26 to 27. Dus Genesis 1, vers 26 and 27. 26 en 27. Okay, it says, and God said, let us make man in our image after our likeness. Okay, so the question is, when has this happened? Before sin or after sin? Dus de vraag is, wanneer gebeurde dit? Voor de zondeval of na de zondeval? Okay, before. Okay, Daarvoor. okay, so God has made us in his image and likeness. That was original so. Dus God schiep ons naar zijn beeld en gelijkenis. Okay, and right now, after God has made man in his own image, and then we know that he put Adam asleep, and then he take a rib, and then he make Eve. We all know the story. We kennen het verhaal van hoe God Adam schiep en hem later in slaap liet vallen. En zo een rib nam van Adam Yes. en op die manier Eva schiep. Yes. Dat verhaal kennen we. And then he said to them, En toen zei hij tegen hen, be fruitful and multiply. wees vruchtbaar en amen. Fill the world. Fill the world with Vul de children. wereld. All right. But okay. So first step is God made us in his image and likeness. Dus het eerste stap is dat God ons schiep in zijn beeld en Yes. gelijkenis. And in that setting, he told them to multiply. En in die setting vertelde hij hun om zich te vermenigvuldigen. Yes, so every children that will be born, Dus van elk kind die dan geboren wordt, in what image will they be born? And likeness. in wiens beeld zullen ze Gods. dan geboren worden? Okay. But we all know after sin, Maar we, something else happened. maar we weten dat er iets anders gebeurde na de zondeval. Yes. Let us read in Genesis chapter 5. We will go directly to verse 3. Laten we daarom naar Genesis 5 gaan en beginnen bij vers Yes. 3. And it says, and Adam lived 130 years and begot a son. How? In his own likeness and after his image.
So we see a change. Dus we zien een verandering. Yes, we see a change here that right now is not in God's image and God's likeness, but Dus- now in Adam's image and his his likeness and his image. Dus we zien dat de zoon van Adam niet geboren is in het beeld van God, maar in die van Adam zelf. All right. So we have now the image of Adam after sin that we all here have. Dus we zien het beeld van Adam in ons, want die hebben wij allemaal. Which Wat is the gebeurde sinful nature. na de zondeval. Yes. En dat is dus de zondige natuur. Okay. And says, so there must be a change then to get back to the kingdom of God. En daarom moet er dus een verandering komen, zodat wij kunnen komen in de koninkrijk van God. Okay, so there must be a change so we can multiply the way that God wants us to multiply. Dus er moet een verandering komen, waardoor wij later kunnen vermenigvuldigen, zoals God dat als eerst voortbestemd had. Okay, what is the great commandment that God is giving? The disciple has given us. It's the same. Well, we all have the same mission, right? Wat is het grote gebod wat we hebben gekregen, die ook de discipelen kregen? Yes. En wat is dan dat grote missie? Okay, let's go to Matthew chapter 28, verse 20. Laten we naar Matthäus hoofdstuk 28 gaan. En Yes. vers 18 tot I go to 20 19, lezen. 19, 20. Okay. Maar ik ga lezen vanaf 19. He said, go there and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Amen. Okay, so what is our commission? Dus wat is de missie wat we hebben gekregen? To spread the word, to evangelize, right? Om te evangeliseren, het woord te verspreiden. Okay, in other words, to multiply. Dus in andere woorden, om te vermenigvuldigen. So God gave us a seed Dus God gaf ons een zaad. and we must bear fruit. En vanuit die zaad moet er vruchten gebaard worden. So, in other words, if we are corrupt, Dus als wij corrupt zijn, how does the fruit will be? hoe zal het vrucht worden? So, before we start to evangelize, Dus voordat wij gaan evangeliseren, there is something that must be happen inside of us. dan moet er eerst iets in ons gebeurd zijn. So, a change must be made in us. Dus een verandering moet plaatsnemen in ons. Do you remember what Jesus said to Nicodemus? Weet u nog wat Jezus zei tegen Nicodemus? Okay, let's go there. John chapter 3. Dat lezen we in Johannes hoofdstuk 3. Okay, so we must be born again, all right. We moeten opnieuw geboren worden. And if not, En zo niet, what happened? wat gebeurt er dan? You cannot enter in the kingdom. So if I'm not in a born again experience, Dus als ik niet de ervaring heb van een nieuw geborene, if I'm not experiencing the born again, als ik niet ervaar dat ik nieuw geboren ben, how can I prepare someone to meet the Lord? hoe kan ik dan iemand anders helpen voor te bereiden om de Here te ontmoeten? Okay, are you with me? Okay. Zijn jullie met mij? All right. Okay, so we are going somewhere today. We gaan ergens vandaag. Okay. So we have a commandment to multiply or evangelize, winning souls for Jesus, for the kingdom of God, and also to baptize them. We just read it in 28 of Matthew. Okay? And in other words, to give this incoming souls a newborn experience. Dus Yeah, to just... Sorry. is oké. In Matthäus 28 hebben we gelezen dat we het woord moeten vermenigvuldigen of verspreiden. Dat we mensen moeten helpen om zich voor te bereiden voor de wederkomst van de Heer.
om hun te dopen en Ja. dat we ze ook helpen om de ervaring te kunnen hebben van een nieuwgeborene Ja, in ja. Christus. Through the power of the Holy Ghost. Met behulp van de kracht van de Heilige Geest. Yes, and then they can receive power to become sons and daughters of God. En zo kunnen ze kracht krijgen om ware zonen en dochters van God te worden. And to be formed into his image. En zo gevormd te worden in zijn beeld. Yes. So now we have what? The second Adam. Dus we hebben dan de tweede Adam. And by beholding the second Adam, because the first Adam has failed, En omdat de eerste Adam gefaald heeft, moeten we de tweede Adam aanschouwen. because when the first Adam has failed, the second Adam has come. Want toen de eerste Adam gefaald had, kwam de tweede Adam. Yes, to pick up and to win the victory over sin Om and het, over death. om het over te nemen van Adam en de victorie te krijgen. Yes, so by beholding the second Adam, which is Jesus, Dus door de tweede Adam te aanschouwen, en dat is Jezus Christus, we can be transformed into his image. kunnen wij getransformeerd worden in zijn beeld. Okay, let's look at 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians, hoofdstuk 15. Yes, let's go to 45. And says, and so it is written, the first man, Adam, was made a living soul. The last Adam was made quickening spirit, howbeit that was not first which is spiritual, but that which is natural. And afterwards that which is spiritual. The first man is of the earth, earthly. The second man is the Lord from heaven. As is the earthly, such are they also that are earthly. And as is the heavenly, such are they also that are heavenly. And now it comes, and as we have borne the image of the earthly, we shall also bear the image of the heavenly. So which one do we want to have? The second, right? Welke moeten we hebben? De tweede. Because naturally you receive the first. Want van nature ontvangen we die van de eerste. But we must strive to receive the second. Maar we moeten streven om die van de tweede te krijgen. That's why Paul says, we behold it like in a glass. Dus zoals Paulus zegt, Now we beholding him like in a glass. nu aanschouwen we hem zoals in een glas, But so we can be transformed from glory to glory. zodat wij van glorie naar glorie getransformeerd kunnen worden. So when we just read in the beginning Revelation 14 verse 9, Dus toen we in het begin Openbaring 14 lazen en vers 9 bekeken, yes, we just read, let me just put it on the screen, yes. op het scherm zien we het, We just read that the beast also has an image. dan lazen we dat de beest ook een beeld had of heeft. Yeah, so we have two images Dus dan hebben we te maken met twee beelden to choose from. om vanuit te kiezen. The image of God Het beeld van God or the image of the beast. of het beeld van de beest. But when I just said right now, by beholding we become changed, En ik zei eerder al, door te aanschouwen worden wij veranderd. and we will be transformed from glory to glory. En dan zullen we van glorie naar glorie getransformeerd worden. So this is not an experience of one day. Dan is dit niet een ervaring van één dag. It must be a daily experience. Het moet een dagelijkse ervaring zijn. Yes. So that's why if we not now prepare, Daarom als we nu niet beginnen met voorbereiden, we cannot do it in the last moment. dan zullen we het op het laatste moment niet kunnen doen. Yes? Okay. So let's go further. Laten we verder gaan.
how many of us, what happened on the 4th of November? Election day, right? Wat was er 4 november gebeurd dit jaar? Okay. De verkiezingen. Verkiezing, juist. Okay, so we just saw, yes, you already mentioned it. Jullie So hebben het ook we know that Donald Trump has won the election. We weten dat Donald Trump de verkiezingen heeft gewonnen. But when we just when we start looking at that and we saw that there is something extraordinary in that election. Dan zagen we ook iets heel verbazingwekkends in dit verkiezing. Yes, this was not a normal election. Dit was geen normale verkiezing. Because when you start looking, it seems like very religious. Het had een soort, het had iets religieus daaraan. We know that first is the second time that he won the election. Dit is alweer de tweede keer dat hij de verkiezingen won. The first time in 2017 De eerste in 2017 and now in 2024. en nu dit jaar 2024. But when I just go back, because when I was preparing and something came to my mind, 2017, En tijdens het bestuderen en voorbereiden kwam iets in gedachten op me op. yes, Voor 2017. yes, there was some event also in 2017. Er was ook een andere evenement in 2017. We can remember Weet, 31st of October 2017, yes. 31 oktober van 2017. What happened? Wat was er gebeurd? 31. 31 oktober. Yes. Okay, here it comes. Hier komt het. Okay, yes. So in that day they remember the 500 years of Reformation. Op die dag Right? herinnerden ze de 500 jaar van het protestantse reformering. Okay. Ja? So what happened by Martin Luther? There came a separation, right? Wat gebeurde er dus in de tijd van Martin Luther? Er kwam een Yes. scheiding. Because he was protesting against the sins of the Catholic Church, Dat hij protesteerde tegen de zondes van de Rooms-Katholieke Kerk. and they don't want to hear. En ze wouden niks aanhoren. To make a long story short, Om van het verhaal een korte versie te he maken. nailed the 95 theses. Hij spijkerde de 95 And theses. Yes, and so became a separate, because Luther didn't want to separate. Did not want to separate. En daardoor kwam dus ook de scheiding, wat hij in eerste instantie niet wou laten gebeuren. But they didn't want to accept the truth, Maar zij wouden de waarheid niet accepteren. and he had to leave. En hij moest dus vertrekken. Okay, so this was in 2017. They remember the 500 years. Dus in 2017 herinnerden ze de 500 jaar van de reformering. Yes. And here we can see, if we can see this I mean, video. when we went into the And then ministry you were 47 talking years ago, this was impossible. People would read that scripture and say, yeah, right. He's Till we talking all about come John together. 17. But that, Hij we heeft het know over way that's everybody. Johannes 17. Amen. I mean, that's the way people felt about it. Well, since Jesus said it and the Word said it, I made up my mind. I believe that. Okay, so Kenneth Copeland is talking about if we go back in 40 years before, he wouldn't believe that the religions are uniting. Dus Kenneth Copeland heeft het erover dat Ja. als het 40 jaar Ja, 40, iets zoveel jaren. Kan hij geleden was, Ja, dan zou hij niet geloven dat kerken
zouden gaan verenigen. Yes. But now it is happening, he says. Maar hij zegt nu dat het aan het gebeuren is. Okay. So the religions are uniting. Dus de religies zijn aan het verenigen. And here we can also hear. And I need you to at least understand a Lord of little it bit of the history behind this. Because we are living in an incredibly important generation. I believe that God has brought me here to this year's Ministers' Conference in the spirit of Elijah. Let me explain. If you look carefully, the spirit of Elijah was on John the Baptist to turn the hearts of the sons to the fathers. And to turn the hearts of the fathers to the sons, to prepare the way for the Lord. And we know that prophecy always has a double fulfillment. And we know that Elijah will come before the second coming as well. And I've understood that the spirit of Elijah is the spirit of reconciliation, to return hearts to each other. Okay. So we see Tony Palmer here. Yeah, he's dead by now, but we see in that time, he says, okay, God will send Elijah to return the hearts of the father to the son. So in other words, there will be a reconciliation, Dus, right, between churches. dus we hoorden net de overledene Tony Palmer spreken. En hij had het erover dat Elijah zou komen om de zonen de harten terug te keren naar die van de vader en vice versa. Maar in principe heeft het hier over de vereniging van de kerken Yes. of verzoening. Okay. So in the first place, when you just read John 17, you will notice, okay, it is good to unite normally with people. Dus als we Johannes 17 lezen, dan zien we ook dat het iets goed is om te verenigen met onze broeders en zusters. But the true, let me see, when you unite, you must unite in spirit and truth. Maar als we verenigen met ze, dat we in geest en waarheid moeten verenigen. Okay. So what is their goal? What is their main goal? Dus wat is dus hun voornaamste doel? Okay, let's hear it. The protest of Luther. Brothers and sisters, Luther's protest is over. Is yours. Listen carefully. In 1999, this was signed by the Lutheran Church, the Federation Worldwide. Later, about 5 years later, the Worldwide Methodists signed the same agreement. But as of today, we still have had no Protestant evangelical that will stand up and sign this agreement to agree with our brothers and sisters that we are saved by grace through faith to good works. And I believe that's something that needs to be fixed. There's a challenge for you. Listen. So the protest has been over for 15 years. And I get a bit cheeky here because I challenge my Protestant pastor friends. If there is no more protest, how can there be a Protestant church? Yes. Maybe we're all Catholics again. Okay. Have we heard it? Hebben jullie het gehoord? So maybe we are all Catholics again. Misschien zijn of worden we weer katholieken. Okay, so there is no more protest. Dus er is geen protest meer. The protest is over. Het protest is voorbij. In other words, there is no more three angels messages. Dus in andere woorden is er geen 3 engelen boodschappen meer. So what is our role as Seventh-day Adventists? Dus wat is dan onze rol als Zevendaags Adventisten? You see, God has raised up this movement, God heeft deze beweging opgericht. this true movement, Protestant movement, Zijn ware protestante beweging. to really prepare a people for his coming. Om echt een volk voor te bereiden voor de wederkomst van Christus. Yes. So this movement is against God. Let me put it this way. Dus dit beweging, waar we net over hebben gehoord, is tegen Christus. Yes.
and against the three angels' messages, against present truth. En dus daardoor ook tegen de 3 engelen boodschap en huidige waarheid. Okay, so this union, if we see, for example, in Mark chapter 6, 70 to 28, Dus dit unie, wat we ook kunnen bekijken in Marcus says, 6, yes. vers 17 tot en met 28. Okay, so we see John the Baptist was protesting by that time Dan zien we dat Johannes de Doper aan het protesteren was in die tijd. because he is telling Herod Want hij vertelde Herodes that it's not lawful for thee to have thy brother's wife. dat het niet wettelijk of niet goed is om je broers vrouw te nemen. So he was protesting against this sin Dus hij protesteerde tegen dit specifieke zonde and many others. en vele andere. So he stood in their way Dus hij stond in hun weg. because if John the Baptist keep protesting, Want als Johannes de Doper door zou blijven protesteren, this union cannot take place. zou dit unie niet plaats kunnen So nemen. that's why Tony Palmer said the protest is over. Daarom dat Tony Palmer toen destijds zei dat de protest voorbij Yes, was. because we are uniting in one body. Omdat wij verenigd zijn in één lichaam. We have set aside the doctrines We hebben de doctrines aan de kant gezet. which separate us, Die zorgt voor de scheiding tussen ons. and now we are uniting in love. En nu komen we samen in liefde. But if we read John 14, Maar als we Johannes 14 lezen, what does it says? Verse 15. wat zegt het dan in vers 15? If you love me, Als je keep van me my houdt, commandments. houd mijn geboden. So we know how can we must, let me see, the way that we show love to God De manier waarop we God liefde tonen, is by obedience to his 10 commandments. is door gehoorzaamheid aan zijn woord. Okay, so that's why John was preaching that message, Dus daarom predikte Johannes dit boodschap. preparing the way for the Lord. Om de weg voor te bereiden voor de Heer. People must keep his commandments. De mensen moeten de geboden houden. But now they said, no, let's set aside the commandments of God. Maar nu wordt er ineens gezegd, laten we de geboden Or- aan de kant zetten van Or God. to change God's commandment also. Of zelfs Gods geboden te veranderen. Keeping Sunday instead of the 7-day Sabbath. Onder andere om de zondag te houden in plaats van de Sabbat. Okay, to speed up, Om het how te many versnellen. key persons are in this story? Hoeveel sleutelfiguren zijn er in dit verhaal? We see Herod the king. We zien Herodes de koning, We see Herodias, Herodias, okay, the wife of Philip, de vrouw van Filip. okay, and we also see the daughter of this mother, Salome, En we zien ook Salome, de dochter van Herodias. and we see also John the Baptist. En we zien uiteindelijk ook Johannes de Doper. Okay, so we see 3 against 1. Dus we zien 3 tegen 1. You can see it on the screen also. Je ziet het ook op het scherm. To take it to our time, Om het te brengen naar onze tijd. we see Herod Dan zien we again. Herodes nogmaals. We see the evangelicals, We zien de evangeliërs, apostate Protestant churches, afvallige protestante kerken. and we see Herodias, En we zien Herodias, mother church. de moederkerk. Okay. And I'm not making this up. It is so. Ik zeg dit niet uit mijn duim, dit is zo. See, Vatican News, what do we see there? Kijk maar, wat zien wij op het scherm? I just highlighted in red. It said Pope Francis, the church like Mary, is a woman and a mother. So in the story, who is the mother? Dus in dit verhaal, wie is de moeder? Okay, let's see. Yes, you see here in Mark 6, En dan zien we in Marcus 6, Herodias. Herodias. Okay, okay, so go again, Dus dan gaan we nog een keer. and here we see again. En dan zien we I hier just nog. put the arrows and everything, so you can see Revelation 17, verse 5. Dan heb ik wat pijltjes getrokken vanuit de Bijbeltekst van
Openbaring 17 vers 5. Yes, and connected to the website Vatican News. En het verbonden met de website Vatican News. So the Bible speaks about a mother of harlots. Dus de Bijbel spreekt eigenlijk over een moeder van hoeren. Yes, and they call themselves also Mother Church. En zij noemen zichzelf ook de moederkerk. And verse 4 speaks about a woman. En vers 4 spreekt over een vrouw. You think it is coincidence that you see? Because they tell you who they are. Denken jullie dat dit een toeval is? Want ze vertellen gewoon wie ze zijn. And God knowing the very end from the very beginning. En God die de einde kent vanaf het begin. Let's go there. Revelation 1 verse 3. Laten we naar Openbaring 1 gaan en vers 3. Okay. You see it's very deep stuff. Dus diepe stof. Okay, it says, blessed is who reads and those who hear the word of this prophecy and keep these things which are written in it, for the time is near. All right. So this revelation is the revelation of Jesus Christ. Dus dit openbaring is de openbaring van Jezus Christus. And these things we must know them. En deze dingen moeten wij weten. So we cannot be deceived. Zodat wij niet misleid kunnen worden. Because the same power appears to have changed. Want hetzelfde kracht zegt of beweert dat die veranderd is. But he hasn't changed. Maar die is niet veranderd. Okay, let's keep that. Here we see another part in the website. Hier zien we nog een onderdeel van dezelfde website. Yes, when he calls the church the mother church. Waarin de kerk zichzelf moederkerk noemt. And we can read it also in Revelation 17, verse 5, verse 17. En daar lezen we meer over in Openbaring 17, vers 5. Yeah. So everything connects perfectly. Dus alles is perfect verbonden. Yes. And they tell you clearly who they are. En ze So there is no doubt. Ze vertellen je duidelijk wie ze zijn, dus er is geen twijfel. Let me put it this way. There is nothing against the members of the church. Laat me wel duidelijk zijn, het is niks tegen, ik heb niks tegen de leden van dit kerk, van het geloof. Let me put it this way. The Bible doesn't have nothing against the members. En de Bijbel zelf heeft ook niks tegen de leden. You know, God wants to save everybody because he loves us, right? Want God wil iedereen redden. Yes, Niet waar? but let's go in 18, Revelation 18 verse 4. Laten we even iets verderop naar hoofdstuk 18 gaan van Openbaring. Because sometimes people say you speak against our religion. Want soms zeggen bepaalde mensen dat we spreken tegen hun geloof. But it's not true. Maar dat is niet waar. God gave us this message to help these people. God gaf ons dit boodschap om deze mensen te helpen. So then they also can be saved. Zodat zij uiteindelijk ook gered kunnen worden. Do you remember John 3:16? For God so loved the world. Weten jullie Johannes 13? And he don't want the any shall perish, but to have what? Everlasting life. Because he did not came to condemn the world. Hij kwam er niet om te oordelen, But the world can be saved through him, right? maar dat de wereld door middel van Okay, hem in this gered kan setting, worden. Revelation 18 verse 4 said, and I hear another voice from heaven saying, come out of her, my people. So her is a she, is a woman, right? Dus in Openbaring 18 vers 4 lezen we over een haar. En die haar is een vrouw. Correct. So a woman represents a church in Bible prophecy, right? En in Bijbelprofetie staat een vrouw voor een Kerk. Yes. kerk. Amen. So people must come out of this system, right? Of system of sin. Dus Petrus kwam uit deze zondige systeem. He says, let your share in her sins and let you receive of her plagues. Right? So God wants to spare people of to receive this sevenless plagues.
Dus Right? God probeert deze mensen te besparen van de plagen. Yes. So that's why we must receive this gospel. Daarom With moeten we gladness. Daarom moeten we dit gospel With met vreugde thanksgiving. ontvangen. En met dankzegging. Because this gospel is to save us. Want dit gospel is om ons te redden. Not in sin, Niet in ons zonde, but God tried to save us out of this system of sin. maar hij probeert ons uit dit systeem van de zonde te He redden. wants to give us victory over sin. Hij wil ons de overwinning geven over de zonde. That's why the three angels' messages is the message of justification by faith. Daarom is de drie engelen boodschap het boodschap voor Yes, rechtigheid door het geloof. Yes, gerechtigheid door geloof. correct. So again, when we see this movements taking place, Dus als we dit beweging plaats zien nemen, you see a movement that wants to keep people in sin, dus een beweging die mensen wil behouden in hun zondes, telling the same lie that the serpent has told Eve in the very beginning. en die hun dezelfde leugens vertelt wat de slang heeft verteld aan Eva. That she can be safe in sin. Dat zij dus gered kan zijn in haar zonde. That she can be saved by breaking the commandments of God. En ook gered kan worden terwijl ze de geboden van God breekt. Yes, but God says the day you eat, you shall surely die. Maar God zegt dat de dag dat je ervan eet, zal je zeker sterven. Okay, and the enemy says, En de vijand you zegt, shall not die. Right? en de vijand zegt, je zult niet sterven. Okay, this is a lie. It's the same lie this movement are telling the people. Are telling the world. Dit is een leugen. En het is dezelfde leugen wat dit beweging geeft aan iedereen. And remember, Catholic means universal. Vergeet niet dat katholiek universeel betekent. And if we remember also, in Revelation 12, you see, for example, let me just go to that verse, Revelation 12. Laten we even kijken naar Openbaringen 12. And what does it say here? En wat zegt het hier? It says, so the dragon was cast out, that the serpent of all called the devil and Satan, who deceived what? The whole world. In other words, your universal lie. Which verse, brother? Revelation 12, verse 9. Openbaringen 12 vers 9. Yes. And it says, he was cast to the earth and his angels were cast with him. Dus hij werd uit de hemel gegooid en zijn engelen met hem. Okay, so right now, how do they view this system? Dus hoe zien ze dit systeem momenteel? They doesn't see it anymore as the Antichrist, Ze zien het niet meer als de antichristus, but brother in Christ. maar als broeder in Christus. See, you can see it. You see that news Hier zien we het nieuwsbericht. from Antichrist to brother in Christ. Van antichristus naar broeder in Christus. How do this Protestant pastors view the Pope? Hoe zien protestante prekers de paus? Yes. So I want to skip this all. You can see it. Lutheran says join. Muslims, everyone is on board with this system. Yes, also. We zien Lutheranen en moslims die zich ook Yes, it's a system. verenigen met dit beweging. Okay. En de zussen noemde Yeah. Okay. Yep. So I will continue. Let me Ik zal just go doorgaan. here. Dan kom ik eventjes hier. I am going to say this because I can already hear it. In fact, I've already heard it. Let's go back. There's this whole Even een stukje terug. kind of, I won't call the names. Okay. There's a group that thinks that the Catholic Church is out to get us all. And that Hear it. any of this conversation that you're having is signs. Right. That the Catholic Church, which is the beast in Revelation, is Yes. coming in to get us all. And
Yes. How do you cope with some of the Okay, you just hear it, huh? There is a small group, a little group, that think that the Catholic Church will get us all. Huh? He is the beast. Zoals hij zegt, beweert dat er een kleine groep is die zegt dat de katholieke kerk ons allemaal zal pakken. Yes. So they're making a joke of it. Ze maken er een grap van. But the Pope also said there is a small group that he is watching for. En de paus zelf zegt ook dat er een kleine groep is die hij in de gaten houdt. Okay, so this small group, and remember the story of Mark 6 about John the Baptist. Vergeet niet het verhaal van uit Marcus 6 over Johannes de Doper. Yes, he was, for example, they were 3 against 1. Het waren er 3 tegen 1. So in this day also, the multitude will fight against the remnant. En we zullen altijd zien dat de meerderheid zullen vechten tegen de overgeblevenen. Okay, Revelation 12 verse 7, he says, and the dragon was ingrate with the woman and went to make war with the rest of his offspring, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So, who are the remnants? Dus wie zijn de overgeblevenen? The one that keep the commandment of God. All 10. Degene die alle 10 geboden houden van God. So there will be a war against this small group. Dus er zal een oorlog plaatsvinden. And they are telling Met us, dit groep. they are preparing to make war. En ze zijn zich aan het voorbereiden om oorlog te voeren. Religion and Christianity are the biggest things missing from this country. And I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong. Okay, it's gonna come back how? Soft? Gaat het zacht Strong. komen? Okay, so Nee, sterk, krachtig. let's go back to the story of John. Laten we teruggaan naar het verhaal van Johannes. So John was protesting against the sinful union. Dus Johannes was aan het protesteren tegen dit zondige unie, of Ja. eenheid. So Herod loved to hear John. En Herodes luisterde graag naar Johannes. But because of Herodias, the woman, Maar vanwege Herodias, de vrouw, he has put him in jail. heeft hij Johannes vast laten zitten in de gevangenis. Okay, what happened in 2017? Wat gebeurde er in the 2017? Met de protest? They say it is Ze over. zeiden dat het voorbij was. So in the first place, what they want to do? Silence the protest. Dus wat wouden ze ten eerste doen? De protestanten Yes. de mond snoeren. Yeah. Because the protest hindered the work of unification. Want de protest die veroorzaakte dat de unie niet kon gebeuren. Okay, but behind the scene, who is working? Maar wie werkte we er achter de just saw it. schermen? We zagen net. Wie achter de schermen Satan werkte? through the first beast, which is the Satan papacy. door middel van de eerste So beest. the papacy is the one behind the scenes that stirred up these evangelicals, right? Dus het is de pausdom die achter de schermen werkte door middel van de Okay. evangelisten. Yes, because the papacy want to get to the father, Herod. Want uiteindelijk wil de pausdom tot Herodes komen. Because right now we have the first amendment, Want we hebben nu de eerste amendment. which is separation of church and state. En die heeft het over de scheiding tussen kerk en staat. Because if we remember in 1798, what happened? Want in 1798
89, wat gebeurde er toen? Remember the deadly wound? Die dodelijke Yes. wond. Because in that 538 to 1798, the 1260 years, In die 1260 jaar, the Dark Ages was persecution of God's saints, right? de duistere Yeah. eeuwen, But there gebeurde came de achtervolging van Gods mensen. yes, and there came an end in 1798 En toen kwam er een eind aan 1789. in the French Revolution. En dan kwam de Franse revolutie. So then, to make the long story short, En om het even kort te maken, Revelation 12 tells us that the woman, okay, he was wrought against the woman, but they went to the desert. dan vertelt Openbaring 12 dat de draak woedend was op de vrouw. Yes. En dat ze daarom naar de woestijn ging, of woestenij. Yes. In other words, they flee to America, Dus ze vluchtten toen naar Amerika, the land of liberty, religious liberty, de land van religieuze vrijheid. and there they can worship according to their conscience. En daar konden ze vrij God aanbidden. Okay, so you have there, you don't have a pope or you don't have a king. Er is geen koning daar, geen paus. So a separation now of church and state. En zo kwam er dus een scheiding te ontstaan tussen kerk en Okay. staat. So so the papacy can gain of heal this deadly wound completely. En zodat de Rooms-Katholieke Kerk volledig genezen kon worden van dat dodelijke wond, The deadly wound must be healed dan moet completely. dus volledig genezen worden. Okay. So he must bring church and state back together. En dat hij uiteindelijk zo de kerk en staat weer samenbrengt. But he has to do that through his daughters. Maar dat moet hij zien te bereiken door middel van haar dochters. That's why he pushes daughter to go to daddy. Daarom stuurt hij zijn dochters om te rennen naar papa. And you know, when the daddy is so glad with his little girl, he want to play with his little girl, En voor de vaders die het ook begrijpen, als ze trots zijn op hun kleine dochtertjes en met hun speelt, and daddy want to do what the little girl wants. dan doet de vader meestal wat de dochtertje graag wil. And that's why he says, I of promise you. America begins on November 5th, 2024. We want to do it because you're the people we want to hear from, the pastors and the ministers and the rabbis. The people in this room are the people we want to hear from, and they have to have a political voice. You know, if you think about it, you have men, you have women, and you have religion. If you look at it, you have more than the men, you have more than the women. You have such power, but you weren't allowed to use that power. And you're now allowed to use it. I get in there, you're going to be using that power at a level that you've never used it before. It's going to bring back the churchgoer. I mean, you have to see, I don't like the charts. When I see charts where they're going in the wrong direction, we don't like that. We're going to bring it back. And I really believe it's the biggest thing missing from this country. It's the biggest thing missing. We have to bring back our religion. We have to bring back Christianity in this country. Which Christianity? That's the question. Welke christendom? Which doctrine? Welke doctrines? Huh? Okay, which gospel? Welke gospel? Okay, so he said, Donald Trump says, I will give you back the power such you never before. Dus Donald Trump zegt hier dat hij hun die kracht terug zal geven zoals ze het nooit ooit hebben gehad. So what? What kind of power? En wat voor soort kracht is So dat? he will give them their voice back. Hij zegt dat hij hun stemmen terug zal geven. So the church can dictate to the state. Dus de kerk kan dicteren over de staat. And who is behind the scene? En wie staat er achter de schermen? The papacy. De pausdom. Okay, so then we can see right now where we are. Dus nu zien we eigenlijk waar wij zijn. So this religious movement is to overthrow what? Protestantism. Dus
Dit beweging probeert Ja. protestantisme te overwerpen. Okay, so we see as a whole, everybody there is evangelicals. We see them also there. Hier zien we ze, de Okay, evangelistenkerken. so this samen met- union we see right now is to overthrow Protestantism. So this election, my friends, is to, we see it right there, Trump promised a revival. Which revival? Hier zien we dat, The true revival? Trump de False revival. Because Sister White also tell, when God will make happen the true revival, Satan will do a first, for example, God will do a revival, and Satan watch that, and before God do his revival, he will usher in a false revival. Dus zuster White die kaart aan dat wanneer God een opstand, zeg ik het goed? Opwekking? yes. Ah ja. Yes. Wanneer God een opwekking wil laten plaatsnemen, voordat dat gebeurt, komt de vijand en die komt met een valse opwekking. Okay, I will go fast so we can, let me just let you hear this one. Laat ik jullie deze even horen. Okay, let's go fast. Okay, okay. Okay, you remember what they say? Donald Trump is the new Constantine. What did Constantine do in his time? The Sunday law. Wat heeft Constantijn vroeger gedaan? Mingle paganism Zondagswet. with true Christianity. En daarom Right? de vraag of Trump de nieuwe Constantijn is. Okay, so are they seeing something that we don't see? Zien we iets wat eerder niet te zien was? But if we are studying Bible prophecy, we see all this happening before our eyes. Maar Right? wanneer wij Bijbelprofetieën bestuderen, zien we het allemaal afspelen voor onze Okay, ogen. so the second beast, one day of, let me put it this way, right now is speaking as a dragon. Dus de Not tweede one day, beest- it's right now. De tweede beest tegenwoordig spreekt nu. In the first Als een part, draak. yes, in the first part he was speaking as a lamb, Eerst sprak hij als een lam, but now as a dragon. maar nu als een draak. 2 horns. Met 2 horens. Huh? Republican, a nation without the king, civil liberty, and the other hand, Protestant, a church without the pope, religious liberty. Dus dan zien we de horen, dat is van de Republikeinen, oftewel een natie of regering zonder koning. En de andere horen is dan protestant of een kerk zonder een Pause. Yes. paus. Ja. Okay, so we have the First Amendment. We're not going to read it. I'm gonna go fast right now. Okay. So we have here, we can see the picture. It's not photoshopped or anything. Dit is You niet can- door Photoshop bewerkt, maar het is Yes. een echte foto. You can look it on the internet. Okay. That is our responsibility. That is our role in the earth as the ministry, the church. People say separation of church and state. Get out of here with that nonsense. We have heard it. Okay, so also we can read it in a great controversy. Is that the Pope says those who assert the liberty of conscience and of religious worship also are such as maintain that the church may not employ force. And just above in the red says the absurd and erroneous doctrine or raving in defense of liberty of conscience are the most pestilential error. You have heard it, huh? And we can listen. The church is supposed to speak into and hold accountable and pray for and install and anoint people into government. That's our responsibility. Okay. So I skip that, but here we can see, do you remember J.F. Kennedy? Kennen jullie JF Kennedy nog? And what did he believe in? En waar geloofde hij in? A separation of church and state, De scheiding tussen kerk en staat. where no Catholic prelate will tell the president should he be Catholic, how to act, and no Protestant minister will tell his parishioners for who to vote.
But right now, you remember what he did to him? Wat Assassinated is er him. met hem gebeurd daarna? Na die uitspraak? Hij werd vermoord. Yes, but it is one thing he believed in, the separation of church and state. Want vanwege waar hij in geloofde, de scheiding tussen kerk en staat. Okay, so I don't know how much time I have, so I have to bring it to the end. Ik weet niet nog hoeveel tijd ik heb. They're asking to Okay, conclude it. 13:22. okay, maar hoeveel minuten? No, okay, that's to say. Okay, let's bring this to a close. Okay, Oké, laten we het afsluiten. okay, so it says here, I'm gonna speed up. Ik zal even snel gaan. Het zegt Okay, hier, testimony for the church, it says, volume 5. in volume I think 5. everybody was sitting in the topic and didn't realize that the time is finished. No, nee. Okay. Amen. Okay. It says it is now. It says at the time when religious liberty was threatened much as it is today, to allow our minds to be engrossed with things of minor importance. The Sunday movement is now making its way in what? In darkness. But we are children of light. So we see all what happened in darkness, right? Dus Through we- Bible prophecy. We zien Okay? wat er gebeurde in de duistere tijden. Because 2 Peter says Want 2 Petrus that zegt prophecy is like a light shining in the darkness. dat profetie een licht is die schijnt in de duisternis. For us as Seventh-day Adventists, this must not surprise us, En right? dit zou ons niet moeten verrassen of verbazen als zevendaags Adventisten. Because we must study these things Want we moeten dit soort dingen bestuderen. to not be caught surprised. Om niet verrast te worden. The leaders are concealing the true issue, and many who unite in the movement do not themselves see whether the undercurrent is standing. Its professions are mild and apparently Christian, but when it shall speak, it will reveal the spirit of the dragon. It is our duty as Seventh-day Adventists to do all in our power to avert the trending danger. So what is the result? Dus wat is het resultaat? The result is this, verse 24. Dat is dit in vers 24. We should, and Salome asked, can you just go to the next slide? Salome asked, what shall I ask? And what is the question of the mother? What's the answer, of the mother? Waarin we lezen uit Mark 6, verse 24. Marcus 6 dat Salome haarzelf afvraagt, wat moet ik dan vragen? Yes. En de moeder gaf een antwoord. And she said, ask for the head of John the Baptist. En ze zei tegen Salome, vraag om de hoofd van Johannes de Doper. So we see what's coming. Dus zien we wat er gaat komen. Persecution for Vervolging. not the whole church, not every Seventh-day Adventist, Vervolging, maar niet voor ieder but zevendaags for Adventist. faithful Seventh-day Adventists who Maar voor- keep God's commandments and have or hold, let me put it this way, or hold to the testimonies of Jesus. Because many today don't believe anymore in the testimonies. Dus dat er, Yeah, sorry. dat is oké. Dus dat er vervolging zal komen voor de gelovige zevendaagse Adventisten die de volledige getuigenis van Christus houden en de geboden van God. All right. So let's finish it in this way. What is again our the Great Commission? Dus laten we het op deze manier even afsluiten. Wat is de grote gebod? Spread the gospel. Go to all nations, and preach. alle naties te gaan. To baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Om de gospel te verspreiden en iedereen te teach them, dopen right? in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Okay. So while the world is preparing for the image of the beast, to worship the image of the beast, Dus terwijl de wereld zich aan het voorbereiden is om het beeld van het beest te aanbidden, God wants to transform us into His image before the close of probation.
wil God ons voorbereiden om te transformeren in zijn beeld voor de sluiting van de genadetijd. Okay, because it says also, before the close of probation, Want het zegt ook voor de sluiting van de genadetijd the image of the beast will be formed. zal het beeld van de beest gevormd worden. And there you know that the time is about to end. En dan weten we dat de tijd And the afgelopen question zal is zijn. today, how much time is left? De vraag is dan, hoeveel tijd is er dan nog over? Two things. I cannot tell you when Twee dingen. probation will be closed Twee dingen. Ik kan je niet zeggen wanneer. and or when the Sunday law will be passed. Dus ik kan niet zeggen wanneer de genadetijd But the zal only- sluiten the of only de thing I- zondagswet yes, ingevoerd zal worden. The only thing I can say, prepare now. Maar de enige wat ik wel kan zeggen is, bereid je nu voor. Because time is almost finished. Want tijd is bijna op. And Sister White says, do we reflect the image of our lovely Jesus? En zuster White vraagt dan aan ons, reflecteren we het beeld van de liefhebbende Christus? Right. So in that setting, my friends, we must evangelize. Not in the image of man, but having the image of Jesus. And then we can be fruitful and multiply children for the kingdom of God. Right? Dus dan moeten we gaan evangeliseren in het beeld van God en niet van de mens. All right. Zodat we vruchtbaar kunnen zijn en harten kunnen en zielen kunnen winnen voor God. Yes. So next time we go more in depth of this study, En de volgende keer zullen we iets dieper gaan in dit verhaal. and we will see what more God have to show us and to say to us. En dan kunnen we verder zien wat God ons te vertellen heeft en wil laten zien. How many of us will tell God today, help me to bear your image in this last day? Wie van ons zal vragen aan Right. de Vader om in zijn beeld te willen zijn? I want to be his fully, Ik wil not volledig, partially, 99.9%, no, 100%. ik wil Yes. volledig van hem zijn. Niet 99,9, maar 100% van hem zijn. So I can be partaker of the loud cry. Zodat, Revelation 18 verse 1. zodat Right? ik een deelnemer kan zijn van de luide Do we want to be roep. part of the light cry? Let's be prepared today. Let's pray. Laten we dan vandaag voorbereid zijn. Laten we bidden. Father in heaven, we thank you for this message today Onze Vader in de hemel, we geven u dank voor het boodschap van vandaag. because we have studied so far Want we hebben zover gestudeerd and we have seen through Bible prophecy en we hebben in Bijbelprofetie kunnen zien that the image of the beast is forming before our eyes. dat het beeld van de beest voor onze ogen aan het vormen is. And soon, En binnenkort, we don't know how soon we weten alleen niet hoe snel, this Sunday law will be passed and persecution shall start for us. zal de zondagwet ingevoerd worden en een vervolging beginnen van uw trouwe But we volgelingen. want you to use us to preach the everlasting gospel to this dying world. Maar we vragen u om ons te gebruiken om te werken voor u in dit stervende wereld. So you can come and save us from this wicked world. Zodat u kan komen en ons kan redden van dit kwade wereld. Help us, prepare us for your second coming, we ask in Jesus' name. Help Amen. ons en bereid ons voor uw wederkomst in Jezus' naam. Amen. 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 Ik wil heel graag broeder Christina bedanken voor de boodschap. Amen. En ik geloof dat ik namens iedereen spreek die u dankbaar is voor het delen van deze studie. En ik weet, net zoals mezelf, dat er velen onder ons heel geïnteresseerd zijn in dit onderwerp. Mag ik de handen zien? En dat we u zo snel mogelijk weer terug uitnodigen, zodat Ja. we
dit studie Meer kunnen, kan studeren, juist. ja, kunnen voortzetten. Er is inderdaad een middagprogramma, maar het is gezondheidsleer, toch? juist. Vandaag? Jennifer zal het doen. Ja. Ja, dat zou ze Jennifer dus doen. Misschien dat er onderling even een afspraak gemaakt kan Samen. worden. Zodat u misschien I de think tijd krijgt. we will do it together. Oké. We laten het in de handen van de Heilige Geest. Yes. Amen. Dan zou ik graag de praise team naar voren willen roepen, zodat we het slotlied kunnen zingen voor vandaag. En dan vraag ik iedereen nogmaals om op te staan. En dat we met een luide stem kunnen zingen. Hebben we de rode microfoon? Dan zingen wij samen. Dan zingen we samen hymnal 593 in Times Like These. In times like these, you need a savior. In times like these, you need an anchor. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, you need a Bible. In times like these, oh, be not idle. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, I have a Savior. In times like these, I have an anchor. I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. En dan deel ik graag even de zegenbeden voor vandaag tot jullie. En ik lees het uit 2 Korintiërs, hoofdstuk 13, vers 11. Eindelijk, broeders, tot ziens. Wees volmaakt,
Wees gerust. Wees eensgezind. Leef in vrede. En de God van liefde en vrede zal met je zijn. Amen. Oké, laten we volle borst samen zingen. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for the world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Oh, that old rugged cross, so despised by the world, as a wondrous attraction for me. For the dear Lamb of God left His glory above to bear it to dark Calvary. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it one day for a crown. To the old rugged cross I will ever be true. This shame and reproach gladly bear. Then He'll call me someday to my home far away, where His glory forever I'll share. The old rugged cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it one day for a crown. Ja. We zingen die. A cappella.